tuigen. U's ja is ja, u's nee is nee. En als ze vregen, volgens mij nee. Dan komt wel minder, en dat is al beter als gewoon. Een vries al in, lekker eerder van moest doen. Ik haal batterij in los aan heel veel. En ben wie meer als mijn streken, ben wie net meer stil te krijgen. Leidt de massa hysterie voort op de loer. Vriezen, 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 en sinds die vriezen in mijn zin. Die horen vol. Al we nooit is. Kan u Ik zie hem weer, vriezen, vriezen.